tegenstander van sportclub Heerenveen in de Europa League wordt na alle gedachten het Roemeense Rapid Boekarest. Dat had Lotting vanmiddag uitmaken. Het team van Marco van Basten speelt op 2 augustus haar eerste Europese duel tegen de winnaar van Rapid Boekarest tegen het Finske Milikoske Palo Zo'n 40. Het eerste duel wordt al woen door de Roemeen. Hoe de mannen begint in Futgem de bouw van een replica van een 8e eeuws sjeddehoes. Het moet een nieuwe attractie worden voor het archeologisch typepunt. De sjedden worden stutsen op het Noorderleeg bij Haarlem. De eigenaar van Uitbaan de Loods van de Boetenskar in Koudem stelt een belening van €25.000 beschikbaar om uit te vinden waar de brand onstutsen had. Bij onderzoek doet blijken dat het vuur op jouw plakken onstutsen is. Door de brand baan 4 auto's in de loods uit en 12 rekken beschadigen. Bij camping Skoelenborg in Hielpen staat de eerste boekingskiosk van Nederland. Via een scherm kan een plak uitzocht en betellen worden. De camping bespaarde die mij het eerste hier €40.000 aan personeelskosten, omdat de receptie net meer de hele dag open is. Jongen, droog en opklarings en vannacht zakken de temperatuur naar tussen de 8 en 12 graden. Morgen droog en meest zonneschijn waar, het wordt een graad als het 9.